Wat jullie vandaag gaan zien is twee voorbeelden van hoe we en dat voorliggende preventieve het lichte kunnen verbinden met dat maatwerk, met die maatwerkaanbieders. In Hengelo zijn er 55 aanbieders voor maatwerk, 55. En in Twente ruim 160, 168. Het zorgloket, die doen de eerste schifting. Ja. En op basis van hun idee is er dan een doorverwijzing naar onze consulenten. De consulenten WMO die gaan dan een oordeel doen van wat heeft iemand nodig. En ik wil dus eigenlijk in dat schemengebied tussen voorliggend en maatwerk, wil ik het voorliggende deel eigenlijk uitbreiden. En zorgen dat aan de preventieve kant meer inzet komt om te zorgen dat mensen pas in een latere fase het zwaardere maatwerk nodig hebben. We komen met de WMO gaan we terug van 31 miljoen naar 25 miljoen. Dus dat is een bezuiniging van 6 miljoen. Nou ja, eigenlijk is wat Jan aangeeft, dat we daar geen jaren over mogen doen om die 6 miljoen in te lopen. Dat wordt wel een hele grote uitdaging. Dat hoeft niet ten koste te gaan van kwaliteit, zeker niet zelfs. Minder duur en meer voorliggend. Ja. Wat we merkten is dat veel mensen van niet-westerse afkomst naar maatwerkvoorzieningen gingen. Ja. Die kunnen zich toch wat moeilijk vinden in een open groep waar zij soms als enige de taal wat minder spreken. Dus toen hebben we gezegd van dan moeten we hier echt een andere keuze in maken. Moeten we specifiek voor deze doelgroep op een andere manier dit gaan organiseren. Dat is de basis geweest voor AVEM. Dus we zitten op dit moment verspreid over 3 punten in Hengelo. Om dus ook het dichtbij te brengen dat mensen naar de AVEM-groepen toe kunnen gaan. En we hebben op dit moment 10 dagdelen AVEM-groepen. En er zitten ongeveer 15 tot 20 mensen per dagdeel in een groep. Van die 15 tot 20 hebben we ongeveer 4 tot 6 mensen uit de maatwerkvoorziening gehaald. Dus als je het hebt over een besparing, dan is dat een mooie besparing. Ja. We gaan het ook uitbreiden. Er zijn ochtenden voor Syriëen, ochtenden voor Arabisch sprekende mensen en ochtenden voor Turkse vrouwen en mannen. En het is niet alleen maar gezelligheid tijdens die ochtenden. Er wordt ook informatie en advies gegeven over allerlei zaken, zoals hoe word je vitaal oud, wat kun je waar krijgen. Volgens mij is 80% van de deelnemers analfabeet. Hoe kun je omgaan met je brieven? Dus het is ook vorm van mantelzorgondersteuning. Ja, heel fijn dat we hier mogen zijn. Ik ben hier eerder op bezoek geweest en ik vind het fantastisch wat jullie hier hebben en wat jullie hier doen. Ik was onder de indruk van wat jullie hier aan het doen zijn en dat jullie mij heel nadrukkelijk ook hebben gezegd dat ik moet zorgen dat het hier ook blijft. En ik kan jullie met heel veel genoegen vertellen dat wij vinden dat de werkzaamheden zoals die hier zijn, dat die op meerdere plekken in Hengelo ook moeten gaan plaatsvinden. We hebben dat nu, dacht ik, op 3 locaties, Mirjam. En daar waar we nu de AVEM-groepen hebben. Meer. We hebben 10 groepen in totaal. 10 groepen in Hengelo, totaal. Over heel Hengelo. Op 3 locaties. Op Noord, Midden en Zuid. Ja. Een van de basis van deze groepen is ontmoeting. Ja. In de eigen taal en cultuur. Ja. Maar daarnaast wordt er ontzettend proberen wij heel erg nadruk te leggen op wegwijs maken hier in de maatschappij. Ja. Zoals voorzieningen. Maar ook de eigen kracht. Daar hebben wij de afgelopen jaar met name veel meer op ingezet. En het is een proces. Ja. Maar wij denken dat we best wel een doorstart hebben kunnen maken. Van mensen, jullie zitten hier. Oké, je kan de taal niet. Maar wat kun je wel? Ja, heel goed. Dus eigen kracht. Dat is dus een van de dingen. Ze maken gezamenlijk ontbijt. Of, ik weet niet, misschien Jasmin, kun je nog iets vertellen? Wat er, Als we merken bijvoorbeeld dat iemand graag sportactiviteit wil doen. En we weten gewoon dat er zulke mogelijkheden zijn, zulke voorzieningen zijn. Ja. Dan sturen we ze gewoon bijvoorbeeld door. Dan hebben we een verwijsfactor hier. Wat wij doen is vanuit wijkracht kijken, wat is de vraag? Als het al er is, dan proberen we mensen er naartoe te leiden of andersom. Ja. Een van de voorbeelden is bijvoorbeeld de WMO, hè, de hele transitie. Mm-hmm. Voor ons in de westerse samenleving, voor ons die hier zijn opgegroeid, is heel makkelijk. We weten het, we kunnen het nalezen, we kunnen googlen, maar voor hun niet. Nee. Dus dat is iets wat wij
collectief hebben voorlichting over hebben gegeven. Ja. Dus er komen mensen van de WMO iets vertellen. Ja. Waar het model om draait, als jij zorgt dat wij één betaalde geïndiceerde dagbesteding hebben, dan garanderen wij in de wat moeilijker gevallen dat we de 5 opvangen. Ja. En in de wat makkelijker, de wat lichtere gevallen dat we de 9 opvangen. Dus 1 op 9 of 1 op 5. Ja. Kijk, en als er dan daar 20 mensen komen, heb je, dat wil ik ook wel garanderen, dat we dan 4 mensen betalen. Maar dan halen we in het voorbeeld van Esther halen we er dus een boel uit de dure maatwerk. Ja, we zullen 20 mensen zitten. En dat 20 keer 100 euro per dag, hè? Ja, dat is een boel geld, hè? Dat is ook bijzonder. Ja. En dit is wel de kwaliteit. Door inzet van een vrijwilliger en dan knoop je op deze manier met een organisatie die daar ook voor gaat aan elkaar met een professional, dan boet je niks in op kwaliteit. Ik vind echt dat we daar aan de WMO-kant een hele mooie slag in het maken zijn met ook organisaties. En daar is Trivium Meulenbelt zo een voorbeeld van, maar zo zijn er echt heel veel meer die echt gezamenlijk met ons willen transformeren. Als ik kijk naar de jeugdzorg, maken wij wel eens het vergelijk met als je de discussie aangaat over moet iemand met keelklachten naar een huisarts of naar een KNO-arts. Ja. Als je hem voert over het thema kwaliteit, zal iedereen zeggen, je moet naar de KNO-arts. Ja. Maar is dat nog wat wij willen? En is dat nog wat wij kunnen, als wij met z'n allen wel de opgave hebben om die zorgkosten naar beneden te krijgen? Ja. We zijn nu bij Teams In van TMZ. En we gaan kijken hoe zij de mensen hier in een dagbesteding ontvangen. Dus 180 mensen komen hier maar liefst gedurende de week. En hebben hier allerlei activiteiten. Vandaag is er bijvoorbeeld geheugentraining. Gisteren hebben ze koersbal gedaan, maar ze hebben ook canasta. En vele andere activiteiten. Ze hebben ook een creatieve bijeenkomst waarin ze nu spullen aan het maken zijn voor de kerstmiddag. En dat gaan we zo allemaal bekijken. Dit is een ontmoetingscentrum waar we mensen met die zo binnenkomen lopen en geen indicatie hebben en mensen met indicatie combineren. Dus het is meer de slimme combinatie waardoor we deze voorziening zo mooi neer kunnen zetten. Het is best wel een stap om hier naartoe te gaan. Dus dan helpt het als je een duwtje in je rug krijgt en dat je op een gegeven moment ook de indicatie af kunt bouwen. En dat mensen dan wel zelfstandig kunnen. En daarnaast is de wijkverpleegkundige ook heel dichtbij. Waar mensen terecht kunnen voor ondersteuning, en advies, voor informatie. Ik vind dit een greep uit 1000 hoor. Ja. Ja, ik bedoel, de opvang is hier fantastisch. De mensen begeleiden je goed. Iedereen is welkom. Men kent van iedereen, kent men dus, nou ja, niet alleen de gezichten, maar ook de naam en heel veel achtergrond. Ja, wat ja, ook ja, belangrijk ja, is, want dan kun je dus ook wel eens iets kwijt. Ja, ja. Dat heeft iedereen wel eens nodig. En waarom komt u hier naartoe steeds? U vindt het leuk of gezellig? Ja, ik vind het heel fijn. Ja? Ja. Wat is het precies fijn? Nou, je moet niet alleen thuis zitten. Dat vind ik verschrikkelijk. In de eerste plaats ontmoeten ze elkaar. En doen we allerlei activiteiten, geheugentraining, bewegingsactiviteiten, om zo lang mogelijk vitaal te blijven. Maar wat doe je met geheugentraining, Tanja? Want daar ben ik eigenlijk ook wel nieuwsgierig naar. Ik denk dat Esther daar nog heel veel meer over kan vertellen. Ja, de geheugentraining is dus eigenlijk voor het gebruik maken van je geheugen, de hersenen, zeg maar. En dat wil helemaal niet zeggen dat iedereen alles moet weten en je krijgt er geen 10 voor aan het einde van het liedje. Maar het is gewoon van dat je hersenen in beweging worden gebracht, je wordt gestimuleerd, geactiveerd. En wij brengen ook altijd wel heel duidelijk naar voren van dat het niet erg is als je een keertje iets niet weet, want de een is heel goed hierin en de ander is heel goed daarin. Nou, wat doen we dan? We doen bijvoorbeeld een quiz, kunnen we doen, maar we kunnen bijvoorbeeld ook woordritsen. Ik weet niet of je dat kent, dan heb je één woord ervoor en één woord erachter en dan moet je voor het ene woord een woord zetten en voor het andere woord en dat maakt dan samen ook weer een goed woord. Nou, daar is bijvoorbeeld iemand ook heel goed in, maar een ander kan bijvoorbeeld weer heel goed galgie doen. Ja. Woordraadsels, rebussen. Ik ben nu in die formule gestapt. Eigenlijk om ook aan te geven naar ons toe, van samen met Wijkracht, van dit is de nieuwe visie. Ja. Om op die manier de betaalbaarheid van dit concept hier te hebben, maar ook de betaalbaarheid van de gemeente om de ogen te hebben. Dus hele mooie combi dus van voorliggend en geïndiceerd. Ja, het gaat juist om die combinatie inderdaad, omdat je dan
toch een professionele beroepskracht hebt. Veel van dit soort voorzieningen die worden gerund door vrijwilligers. Ja. En dan mis je een beetje de continuïteit, maar ook wel de professionele blik waarmee je naar mensen kunt kijken die ouder worden en die misschien een beetje hulp nodig hebben. Ja, precies. En dat je ook vroegtijdig kunt signaleren, want we moeten allemaal veel langer thuis blijven wonen. Ja. Ja. En met dit soort voorzieningen kan dat. Hoe zien we dat je steeds meer op een netwerkachtige manier, dus we gaan niet zeggen, nu gaan wij de hele riedel organiseren. We kijken wat is er al en hoe kunnen we dat wat er is aan elkaar knopen. Dus ik zie waar we nu staan hoe mensen echt het vuur uit de sloffen werken, maar dat echt met heel veel lef en bezieling doen in Hengelo. Dan vind ik dat echt een heel groot compliment waard naar onze professionals en naar onze vrijwilligers. Want dat zijn er ook een heel